Natuurlijk ontkennen wij niet dat geld onmisbaar is in de strijd tegen onzekerheid en ziekte. Maar er bestaan geen kleine giften. Elke euro wordt gebruikt voor essentiële noden van de Dominicanen. Maar ik kan niet laten om toch te praten over een voorbeeld van Roland de Vliegere, die naar aanleiding van zijn pensioen in plaats van cadeaus heeft gevraagd om het geld direct door te storten naar de organisatie en heeft op deze manier een schenking van 1000 euro gedaan. Plus tôt dans la soirée, vous avez eu connaissance du projet d'Ayakam de construire un centre communal. Je voudrais vous en parler. Ce centre, Ayakam, sera le centre névralgique de l'association et servira à centraliser les actions et missions en République dominicaine. Ce centre accueillera les malades, donnera des cours et des formations. Vroeger op deze avond hebben jullie het project van Ayakam, het bouwen van een gemeenschapscentrum, gezien. Hier willen we u graag iets meer over vertellen. Dit centrum Ayakam zal het zenuwcentrum worden van de organisatie en zal dienen om de missies en de acties vanuit de Dominicaanse Republiek te centraliseren. Dit centrum zal ziek ontvangen, cursussen en opleidingen geven en zo verder. Le gouvernement de la République dominicaine a offert à l'association un terrain pour y bâtir le centre communal. Une seule condition à cette généreuse offre, y bâtir les fondations avant fin 2012. C'est pourquoi le prochain objectif d'Ayakam est de bâtir les fondations au plus vite, afin de garder le titre de propriété de ce terrain. Ensuite, à plus long terme, le but est d'achever la construction pour qu'enfin un bâtiment porteur d'espoir y voit le jour. De regering van de Dominicaanse Republiek heeft de organisatie een terrein geschonken om het centrum op te bouwen. Echter is er een conditie aan dit genereus offer. Er moet begonnen worden met bouwen voor een bepaalde datum. Het is daarom dat Ayakam als volgend objectief heeft de eerste fondaties te bouwen, om zo het recht op dit terrein te behouden. Vervolgens op langere termijn is het doel om de volledige constructie te kunnen vervolledigen, om zo een gebouw vol hoop daglicht te laten zien. C'est pourquoi une tombola a été organisée ce soir. Ce jeu vous permettra de gagner des cadeaux offerts par les sponsors. En outre, je me permets de vous rappeler que tous les gains de la soirée seront entièrement reversés à l'association humanitaire Ayakam, qui l'utilisera dans ses prochaines missions et dans la construction du centre communal. Daarom dat er vanavond een tombola georganiseerd was. Dit spel staat u toe om cadeaus te winnen die door sponsors en vrienden geschonken zijn. Verder hou ik er mij aan u te herinneren dat alle winsten van deze avond volledig naar de humanitaire organisatie Ayakam zullen doorgestort worden, die het zal gebruiken voor toekomstige missies en de bouw van het gemeenschapscentrum.